Hallo allemaal, dit is alweer de 13e uitzending van de Papa Wat Nuits. We moeten bijna zomer en binnen de eerste Limburgse zomerse klanken. Tijd voor Limburgse muziekmeutjes. De Limbo Top 100 is geweest en ik feliciteer Jacques Venders met zijn eerste plaats met Dagloon. Tweede waren Thij en Marij met het veldboeket en derde Angelina met Daniel de Lijmpjes aan. En de Pavicia. Angelina komt samen met de Fantastico's met een nieuw nummer. Paul Welen komt met een nieuw schijf genaamd Jatsband. Monique en Jean hebben een zomers nummer opgenomen. Mixtape is weer met een nieuwe serie uitgekomen. Hoednoot schikte hun nieuw nummer op. Jerome gaat weer een nieuw cd presenteren. Milestone komt met een nieuwe zanger namelijk Paul. La Bamba met Vastelovend in de zomer. Roger Villefort komt met een clipje. Je suis Katja en Jos Menne met vrienden. De topper Johnny G komt met Ik ga dit niet pikken. Marinella Music Productions komt met nieuws over Lola Lee, Wendy Rivers. Die spatsers zijn druk bezig met een Duits repertoire. En ze komen met Marcelo uit Venlo. Die heeft de weg gevonden naar hun studio. Peggy Lessau is bezig met nieuwe nummers. Thij en Marij hebben steun gegeven aan Albert 6. Kijk naar bornforlife.nl voor ook steun te geven. 6 juni is de dag. Over Lola Lee. In 2011 heeft de platenmaatschappij Sounds United in Duitsland Lola's downloadsingle Ding Dong Song wereldwijd uitgebracht. Marinella Music en Lola Lee hebben het goede uitspraak ontvangen dat deze productie al bijna 100.000 keer, jazeker 100.000 keer legaal is gedownload. Een uitzonderlijk aantal wel te verstaan voor Limburgse artiesten. Deze Ding Dong Song heet dan ook in diverse landen in de iTunes Dance Charts gestaande. Eén keer in Duitsland, één keer in Mexico en op 2 keer in Noorwegen. Marinella Music is inmiddels in onderhandeling met de platenmaatschappij voor een goede opvolger. Moeten dit heet Lola Lee sinds kort een andere downloadsingle in de umlaag. SNS Music heeft Oh Lola wereldwijd uitgebracht met als tweede versie Oh No No, You Business My Tea. Beide zijn weer producties van Marinella Music en zijn coverversies van Bernie Paul's Oh No No. You touch my tra-la-la. My ding ding dong. Oh, you touch my tra-la-la. My ding ding dong. Over Wendy Rivers. Onlangs heeft Marinella Music een nieuw product klaargemaakt voor Wendy Rivers. I Just Wanna Dance getiteld. Hier stond op 10 mei op YouTube en een dag later wordt er al een titelcontract aangeboden voor dit nummer. Sounds United in Duitsland stelde dit nummer al voor in januari om te doen en 4 maanden later is het dan zoiets. Naar alle waarschijnlijkheid zal deze downloadsingle binnen 2 maanden beschikbaar zijn via de meeste downloadplatforms. Voor Wendy Rivers zal dit de 4e titelcontract zijn binnen een jaar. De vorige nummers Gonna Get Along Without You Now, If You Could Read My Mind en The Greatest Thing zijn ook al als single download verschenen. Het goede Nuits binnen voor die spaatsalven. Dezelfde
platenmaatschappij die Wendy Rivers en Lola Lee bezighoudt, gaat nu ook aan de slaag voor deze dames. In oktober moeten 12 tot 14 Duitsstalige nummers klaarzien voor een cd die in Duitsland gemaakt moet worden. In het najaar zullen die Spatzer Rouge waarschijnlijk in een aantal Duitse tv-programma's gaan optreden. Wir lassen uns nicht unterkriegen, da haben wir zu viel Power. Auch wenn nicht immer funktioniert, was man so probiert. Wir lassen uns nicht unterkriegen, so schnell geben wir nicht auf. Und wenn uns mal wer untertaucht, wir schwimmen oben auf. En dan over Marcello. Marcello uit Venlo heeft de weg gevonden naar Marinella Music en ook gevonden. Kort geleden heeft hij zijn eerste productie laten maken getiteld Aber dich gibt's nur einmal für mich. Dus je ook de Nederlandstalige versie daarvan. Maar jij. Binnenkort verschijnen beide nummers op een cd-single via Marinella Music. Sie hat 1000 Laternen, Gut und Geld, gibt es viel auf der Welt, aber dich gibt's nur einmal für mich. Es gibt 1000 Lippen, die küssen und Pärchen, die sich trennen müssen. Freud und Leid gibt es zu jeder Zeit, aber dich gibt's nur einmal für mich. Paul Wehle heeft de ganse band uitgehoord. Gib mich doch ins Laufen mit der Sielung oder immer wärmt dezelfde Strophe, ich bin in een arme Schelm. Maar de jede Welle ziehen für allein die beste Sinn. Jene Wiener Aspirin, nur weil ich musikalisch bin. Flöt ich mich geströmt, ja, flöt ich mich eine Lach. Da lob ich mich komisch Löwje, für jes ruhige Wirklach. Flöt ich mich flöte wies, Mixtape komt met een nieuwe serie uit. Oude Shawshank, nummers mooi, ja trouw, streeks is streng. En nu gaat deze MC fliek on de gang. Vanaf voor de klein, maar geen charm, hard. Mijn jongen in de tiet wachten. Ding deze druk aan die gouden ouwe. Hip-hop tracks, man, van die rode samples. Met gekraakt erin, en een scratch van de DJ die de platen zit. Ik kom mee binnenvallen met de oude Shawshank flow. Hip-hop, old school, check die shit, jong. Ik heb gezegd de bandjes gaan zorgen, draai de ministerium aan, maak de hand wel lawaai, yeah. Ben opgegroeid met de baskick, snare pick. Snap dit, koude shit, vet sick. Oude Shawshank, oude Shawshank. Oude Shawshank, oude Shawshank. Oude Shawshank, oude Shawshank. Jerome Gelissen. Ramba, samba, samba, oh nee. Komm, sing und tanz alle Frau mit mich mit. Ramba, samba, samba, oh nee. La fiesta, caramba, es feest. Huur die samba, dat heerlijke ritme. Dansend vol passie en vuur. La Bamba. Als de lovend in de zomer, dat is de vrouw maar u wat over. Met de zwembox en een polonaise, misschien nog nooit geweest. Als de lovend in de zomer, dat is de vrouw maar u wat over. Alle vrouwen hebben rukjes aan, dus we lopen weer achteraan. Monique en Jean. Lekker genieten van de zomerzon. Op het terras met bienenschat. Wir drinken samen dan een frische wien. Ja, wie heerlijk is mij dat.
G. Het is alweer een tijdje terug, dat weer op vakantie gingen. Genieten van de zon met mijn gezin. Iedereen wil toch een sloot, even net aan het werken denken. Maar door Den Haag zit dat er net meer in. Ik kan dit niet meer pikken, dit is niet legaal. Ik blief niet alles lukken, dit is niet normaal. Nooit. Mijn neefje was een jongske, maar wilde dat niet zien. Hij speelde graag met meisjes, droeg een jurk van tante Leen. De mensen om hem heen, wie vond je dat wel raar? Maar ja, hij kost er niks aan doen, zo zoet hij in elkaar. We zingen hey, kom maar uit de kast. Stap maar mijn voeten en kijk om niet her. Hey, kom maar uit de kast. Ik kan het niet vertellen, want hij woei zo geer. Hey, kom maar uit de kast. En Paul. Vannacht wordt Nederlands nog gedacht, als ik bij mij wist. Vannacht het wereldparadies, volledig de hemel is. Vannacht vroeg ik de ganse nacht, wie ik heb gemist. Vannacht is alles lopen zijn, wat overleefde is. Jos Menne en vriend met het roos van de dood. 70 jaar later, best stille nog heer. Ik loop hier in gedachten, dingen op een rijke willen. Maar sta je nu beseft, hoe dat je ziet, dan voelt je het killen. Ik heb gelezen, gezien en gehuurd, dat de geest van een volk goed zo donker kleurt. Is met verstand niet te bevatten. In het hoes van de dood had een duivel zijn fiche. Als symbool van het woord voor de aard van het biesje. Geen woorden hel, gewoon te mij. Jackie Barre met Face Machine. Met de brommer naar de stad. Ik ga naar mijn plaat tot aan het gietje. Het is nog vroeg en nog niet laat. Dus even lekker volle gas. Let op, let op, let op. De ochtendtijd verveelt. Let op, let op, let op. DJ let op, let op, let op. En samen naar de kutte zien. Let op, geef me wel een stuk op 10. Leef de leven als een feestmachine. Kijk je met dat wat ik zoek. Ich will nicht sonnig durch die Route, dichter alle kunnen mich. Ich was morgens an der Boot, ein wenig Schnee, ja dat bist ich. Ich spiel für die Televisie, en ich will der Boot. Kind soms Ohren met sich meulen, bei dich gönn kein rote Rot. Dich kennst sich chagrinieren, en leg ich ganz in den Deuk. Nu zet ik alles op een rijtje, dat is precies dat wat ik zoek. Met iedereen gaat met. Dat is goed, geen conditie. En kijk naar mij, ik ben toch fit. Wil het zien van de wereld, reizen zit niet in het bloed. Nou, een weekendje in Zeeland, vindt dich het wel weer goed. Roger Villevran met dansen. Brief aan de Vriethof is 93 jaar. De ruk stief en krom, dun piezelig gries haar. Ze is al get doof, het lopen get lastig. Ze is al alleen van 1960 Marie. Ze vreugd niet om hulp, dat geeft haar te wiet. Ze is deks haar tand en haar geheugen kwiet. Mes Frieders is bij haar nog niets weg geweest. Want dan gaat ze dansen, dan is het feest. Dan dans ze vol passies wie een prinses. Glundert en lacht
en chance met de rest. Dan voelt ze zich weer eventjes 18 jaar. Met een chic figuurtje en prachtig blond haar. TMRI voor het groot doel met geen berg te hoog. Het doel om uit te streven en lang gelukkig leven, dat wil ieder mens. Wij zullen samen strijden voor wie aan kanker lijden en zoeken onze grens. Wij willen hier beloven, wij fietsen straks naar boven voor het goede doel. Dit is wat wij je melden, we zoeken sponsorgelden, ja liefst een heleboel. Geen berg te hoog, wij fietsen naar de top. Vanaf US, want ons doel dat ligt daar bovenop. Dus geef nooit op, dat is een wijze les. Wij gaan omhoog en dat doen we wel een keer of 6. Ja, Job, ik ga het toch meer laten. Voor eens even met een beter praten. Ivo van der Bijl, Dominique Paats, Jackie Barre, Edith van de Spatzel, Patrick Roger, Chantal van den Bos, Poet Mestreeg, Jerome Gelissen, Angelina, Marcel van der Gulden, Patrick Klekker de Kwekpesch, Comsie Comsaas John, Tony Willet, Jacques Poels, Frans Pollux, Erwin Breepoels, Remy van de Joelepaters, Humphrey Pochet en Bert Dons. Allemaal proficiat was. Hyper de Piet! Oh, wat zijn we blij, oh, wat zijn we blij. Niet omdat hij jarig is, maar om de zuiperij. Dus nuikjes, muziekjes en filmpjes opschikken alsjeblieft. Je schikt het naar paparotzooi@gmail.com en het wordt verwerken in het journaaltje. Op naar jullie. Volg me ook via Twitter of Facebook.